Goedemorgen, je kijkt naar de weersverwachting van Weerplaza. Op de satellietfoto zien we vaag wolkenvelden boven Nederland liggen. Dat zijn de mistvelden die her en der liggen en die zorgen voor een mistige start van de dag. Uit de wolken kan een druppeltje motregen vallen, maar op de meeste plaatsen blijft het droog. De mist lost in de loop van de ochtend langzaam op en daarna houden we een mix van wolkenvelden en af en toe zon met de meeste zon langs de westkust. De wind neemt geleidelijk in kracht toe, maar blijft in het algemeen toch rond 4 boven voor. Temperaturen vanmiddag 9 à 10 graden. Vanavond klaart het verder op en neemt de wind ook verder in kracht toe. Het blijft droog en er ontstaat geen mist. Temperaturen halverwege de avond een graad of 7 en in de loop van de nacht dalen ze naar 3 graden. Morgenochtend schijnt van tijd tot tijd de zon, maar vanuit het zuidwesten neemt de bewolking toe. En later op de dag kan er af en toe lichte regen vallen. Hoeveelheden vallen reuze mee. De wind neemt aan zee wel toe naar windkracht 6 à 7. Temperaturen morgen 9 tot 11 graden, zaterdag 11 graden, zondag 12 en daarna weer 11. Oftewel, er verandert niet al te veel in. Wel is het grotendeels droog, met zaterdag de meeste kans op zon. En zondag waarschijnlijk weer meer bewolking. Ik ben Michiel Severin van weerplaatsen.nl.